Nevens Heerenveen-directeur Luc IJsinga wie er net volle aan te dwaan dat Feyenoord-supporters op oren plakken zitten dan zien het uitvak. Het clubpassysteem is net wetterdicht. Kaartjes kunnen aan relaties teruggejong worden. En Heerenveen viert een gastvrij beleid wat de takking van supporters aangaat. Iedereen moet zelf in de spiegel kijken, en de club ook. Dus als het te provocerend is, dan moeten we ook zelf nagaan of we daar eerder en wat fanatieker tegen optreden. Door het hele stadion gedurende de wedstrijd is, door de stewardorganisatie die gewoon goed werk heeft geleverd, is daar tegen opgetreden. En tegen sommigen die konden te lang doorgaan. En dat herkennen we. Een tal Heerenveen supporters bezocht na de wedstrijd verhaal te hellen bij de Feyenoord supporters en bij het bestuur. IJsinga snapt dat wel. Zelf verhaal halen en eigen rechten spelen, daar worden we minder enthousiast van. Maar bepaalde emotie kan ik me wel voorstellen. Hè? Dus als je goed gedrag vraagt van je eigen supporters, dan moet je dat ook durven vragen vanuit supporters. Om meer zicht op de onrecht van Aron Snijn te krijgen, wordt er nog wel naar camerabeelden zien. Dat zullen we ook inderdaad moeten gaan doen. Om er goed naar te kijken van waar is er provocerend gedrag. Kunnen we herleiden wie dat geweest is. En vervolgens kunnen we er iets mee doen.